Ja, hier moet je wel wat duwen dat je over wil. Maar als je moet wachten totdat de file voorbij is, kan het wel een tijdje gaan duren. Dus momenteel, kijk je ziet het hier, dat fietspad aan de linkerkant werd gebruikt voor de voertuigen. Nu gaan de voertuigen via een gedeeltelijke vernieuwde baan. De afwerking is nog bezig tot volgend jaar april 2026. Hè. Maar bon, dus het grenspunt hier heeft geen hub. Hè. Ik wil nog even ter attentie zeggen. Dus hier heb je dus die parking. Interessant voor carpoolparking natuurlijk, maar geen enkele hub. Dus voor de dichtstbijzijnde hub moet je dus een stuk verder op Kapellenbrug, de rechterkant. Of hier is er ook een, maar die is wel redelijk ver. Dat is ook de route hier voor het fietsverkeer. Ter verduidelijking, want de vorige keer in het kort filmpje zag je daar die man die vast zat voor de snelweg daar, de hoofdroute, maar het is dus gewoon hier heen en terug of eventueel via het bos. Dus die hub staat hier aan de linkerkant, dus wel redelijk ver van het grenspunt. Natuurlijk, er is een ander op de Hensevaart zelf, dichterbij, maar ook voor de kant van hier. Als iemand toch wel iets dichter woont, is het wel redelijk ver.
Dus hier Sint-Janssteen is wel dicht bij de grens, maar het is ook wel een lastig stuk voor het openbaar vervoer. Je hebt natuurlijk nu wel die hubs, maar in het algemeen, je ziet het ook wel, het is ernaast, maar in al die jaren was er nooit geen deftige verbinding. En hier net een taxivoertuig. Dus het maakt natuurlijk wel de mogelijkheid met de klingen daar, om in België af te stappen. En de voormalige lijnbus, de lijn 43, is er ook niet meer. Dus er was nog een mogelijkheid met de lijn via Stekene naar Sint-Niklaas.